Hey, hallo en welkom weer terug bij een nieuwe video op het kanaal. Vandaag gaan we weer lekker aan het rad draaien. Vandaag spelen wij weer lekker. Kijkers bepalen wat ik speel. En vandaag gaan we lekker aan het rad draaien. We hebben een nieuw rad ontvangen van Simon. Hartstikke bedankt daarvoor. Daarvoor gaan wij lekker een nieuwe video maken. Wij hebben van het rad gekregen: politie, maar ik heb alleen handboeien. Word politie in EH en maak gebruik alleen maar je handboeien. Van Koena, maar die staat nergens. Dat is jammer. Maar in ieder geval, dikke shout-out naar Koen voor dit leuke idee. En dan gaan wij snel Emergency Hamburg in. Zo, we zijn aangekomen in Emergency Hamburg. Dan gaan we eventjes bij de politie. Laten we lekker undercover doen. Want dan hebben we nog net even meer kans om te krijgen. Wij mogen dus geen wapens hebben. Dus we gaan sowieso alle wapens unequippen. Wij zullen ook geen taser mogen. Stopsticks. Ik weet niet of wij stopsticks mogen. Maar ik ga ze maar unequippen voor de zekerheid. En dan hebben wij een radargun, politietape en een pion. En dat is het dan. Dan hebben we wel onze wapenstok. Die kun je niet uit je handen doen. Maar dan is dit waarmee wij we kunnen eigenlijk gewoon alleen de handboeien gebruiken. Wij krijgen wel al gelijk een melding van de toolshop. Ik denk dat wij lekker in ons Audi. Zo, gaan we een Audi doen. We gaan lekker in de allerhoogste auto die er is. De Mercedes AMG GLC. En dan gaan we lekker naar de toolshop toe. One eternity later. Even kijken, zoals verwacht is het natuurlijk al zwaar weg bij de toolshop. Dat is wel enigszins jammer. Laten we eventjes. Er zijn ook echt veel mensen wanten, dus we maken nog kans ook. Okay, ik ga even de auto repareren en dan gaan we wachten op de volgende melding. 12 seconds later. We hebben een melding van de juwelier, dus daar gaan we naartoe. 2000 years later. Toch al collega's wegrijden, dus het zou zomaar eens kunnen zijn dat er niemand meer aanwezig is. Er staat hier een zwarte Mercedes. Ik weet niet, ik wil een taser pakken, maar die heb ik helemaal niet. Even kijken, dan gaan we even binnen kijken. Hallo jij. Oh, ja, dit wordt lastig, dit wordt lastig. Ja, dit wordt gewoon achtervolging, ben ik bang. Wauw, we hebben hem. En we hebben geen taser gebruikt. De achtervolging duurde wel echt super lang. Veel langer dan normaal. Normaal had ik al lang stopsticks in kunnen zetten. Maar we hebben hem. Dus we hebben het soort van verbracht, denk ik. We gaan hem naar de gevangenis brengen. En dan gaan wij hopelijk nog iemand aan kunnen houden. One eternity later. Hoppa, wij gaan aanhaken bij een achtervolging van onze collega's. Dan gaan we kijken of we deze rode Mercedes ook even kunnen pakken. 12 seconds later. Oké, die is niet wanted. De ander die is aangehouden. Wij gaan weer met retour, denk ik. De juwelier wordt overvallen, dus dan gaan we daar maar naartoe. One eternity later. Ik denk dat we iemand hebben gevonden. Dezelfde persoon die we net hebben gepakt. Dan gaan we eventjes checken. Is dit NE54? Dit is NE54. Wij gaan maar weer de achtervolging inzetten.
Hoppa! Ja, we hebben hem. Dus hij gaat lekker de gevangenis in. 12 seconds later. Zo, er wordt heel veel geschoten bij de juwelier. Ik ben net terug met afleveren. Hij is geliefd helaas. En dan wordt hij hier zwaar geschoten. Dus dan gaan we eventjes assisteren, ook al hebben we geen wapen. Ik weet niet wat hier gaande is. Gaat het om deze? Dan gaan we wel eventjes... Dit is een collega, dus dat staat helemaal nergens op. Roblox crasht lijkt wel. Lekker bezig, jongens. Hier, bam, Roblox is gecrashed. Wij gaan opnieuw joinen en door met de missie. Zo, ik denk wel dat we nu in een andere server zitten, want er zitten hier hele andere mensen in. Maar, het lijkt wel... Ja, ik denk dat we het moeten gaan doen gewoon. We gaan kijken of we nog iemand kunnen aanhouden. Lekker, man. 2000 years later. Even kijken, daar staat er iemand voor mij. PP, die is wanted. Dus ik denk dat wij hierop een poging gaan doen om de achtervolging in te zetten. Nou, we zijn hem kwijt, dus ik denk dat we deze collega gaan assisteren. Oh, nee, we gaan even helemaal niemand assisteren. We gaan de auto even repareren. Zo, nieuw kleurtje erop. En de bank wordt overvallen. Ik denk dat wij even juist naar de bank toe dienen te gaan. Later. Nou, ik heb natuurlijk nog steeds geen wapen, dus het slaat er helemaal nergens op dat ik hier naartoe ben gekomen eigenlijk. Dan gaan we met onze handboeien als een of andere newbie naar binnen rennen. En dan hoop ik dat we iemand kunnen aanhouden, maar het alarm gaat dan niet meer af. De deur zal dicht zijn. Ja, hier valt gewoon niks meer te halen. Jammer de jammer. Er wordt wel geschoten in de omgeving. En de juwelier wordt nog een keer overvallen. Dus we gaan eigenlijk maar snel naar de juwelier toe. En daar staat inderdaad 2 gele auto's. Hop. Dus eentje wordt er getaserd, Soto. Eentje komt er hierin uit. Hop. En dan gaan we deze proberen aan te houden. Hoppa, we hebben er eentje, jongens. We hebben er eentje. We gaan er nog eentje achtervolgen. En die andere is ook geliefd. Jammer. Maar we hebben in ieder geval wel 2 mensen in handboeien gekregen. En eentje daarvan ook daadwerkelijk in de gevangenis gesteken. Hartstikke mooi, hartstikke prachtig. En ik denk dat deze taak hartstikke volbracht is. Want we jullie graag terugzien bij de volgende aflevering. Heb je nou genoten? Abonneer dan zeker. En dan zie je graag terug bij de volgende aflevering.